Lucas, juist naar deze uitnodiging voor 22 maart. Want omrin wil je namelijk graag uitnodigen voor de expert meeting. Geweldig. Dus het mooiste plekje waar je kunt zijn en waar je kunt werken, denk ik. Wij zijn de afgelopen jaren natuurlijk gigantisch gegroeid met het aantal volgers. En we zien ook dat de emotie daarbij ook een belangrijke rol speelt. Ook voor de gemeente uiteraard. En we laten graag zien hoe wij daar als Heerenveen zijn ermee omgaan. Geweldig. Ik sta hier voor Chris Stellik. Jongen, wat ben je? Ik sta voor de deur, 101. Oh, ik hoor je gewoon door de deur. Ja, hoor je mij? Hey hoi, ik ben er hartstikke bij joh. We gaan hartstikke mooie dingen gaan we bedenken. Normaal wanneer jij een probleem oplost, denk je hoe zou ik dat doen? Dat is vrij normaal toch, dat je denkt hoe doe ik dat? Maar je denkt niet wat zou Nelson Mandela doen in mijn situatie? Of wat zou Mata Hari doen? Of wat als ik mijn probleem oplos met een zweep, met een sleutelgat? Of een ananas? Nou je snapt wel dat je dan hele andere oplossingen krijgt dan normaal. Geweldig. Bescheidingsbewerkingsinstallatie? Klopt, ja. Nou, hier op achtergrond is dus de afvalbunker, zou ik begrijpen. Maar je komt dan de vrachtwagen, kom je met de containers met afval en dat wordt je dan dumpt en dan gaat dan volgens wordt dat sorteerd. De machine staat even stil, maar de 22 van maart dan ben je vanzelf welkom om te zien hoe het er wel werkt. Dus al het afval wat je binnenkomt, dat is het Friese huishoudelijk afval. Afval, ja. En dat weet je dan scheiden. Je staat er de halve uit. Maar was het werken zien, dus de SBI hier op het Heerenveen. Kom op 22 maart naar de expert meeting voor interessante lezingen dus. En een rondleiding hier voor deze afvalhal hier. Geweldig.